ziet je van de begraafplaats of van de voetbalclub? Nee, vrijwilliger. Doet je dat iedere week? Ja, als ik iets heb, zin heb. En goede moed, moet ik zeggen. En goede moed. Ja, maar dat moet ik allemaal alleen. Je ziet ten enigste dat je de begraafplaats bijhaalt. Ja. Ja. En dat is nou veel werk met al die blaar. Ja. Ja, ik maak hier nu dat paard waar ze zonnig moeten voor alle heiligen, dan komen ze door. Ze moeten een beetje oog hebben. Wat doen ze met alle heiligen dan? En dan denken ze er doodje wat te liggen. Ja. En komen ze dan met veel mensen? Nee? Vroeger was dat wel, nu Ja. niet meer. Hey, hoe is dat? Ziet geen een echte Boekoelse? Boekels, ja. Ja? Ik heb vroeger daar ben ik gewoon. Dat huis waar ze nou in het werken zien? Ja, dat was dat als een pannenhuisje. In het linkse gedeelte. En wat is een pannenhuisje? Het vuur van pannen is dat vroeger opgetrokken, net na de oorlog. Van dakpannen? Ah, ja, gewoon dakpannen. Daar maakten ze een huis van. Ja, noodhuis. Een nood... Maar Oh. het noodhuis staat er nu nog. Dat is eigenlijk bedoeld van een paar jaar toe, in 44, 45. En dat is gewoon langer gebleven. Dat stiert er nog altijd, dat huis? Hè? Dat stiert er nog altijd? Ja, dat rechter gebouwd, hebben ze nu gebouwd, maar dat was een rechter in aankijk. Ja, Dat is van pannen opgetrokken. wat grappig. Dus als ze een stuk uit de moorzuis houden, dan zou ze pannen tegenkomen? Ja. Wat grappig. Ja, dan moet ik eens gaan. Maar is dat ook elderlijk huis dan? Ziet je door groeit geworden? Ja, Mag ik vragen van welk bouwjaar dat je ziet? 37. Hartstikke- Ja, dat is het aan mensen. Dan ziet je volgens mij 83. Hè? 83 ziet je. Werk, nu in november. Oh. De hoeveelste? Hoeveel november? Welke? 30 november. 30 november. Ja. Maar lichamelijk giet het nog allemaal goed met nog? Ja, Ja? gelukkig wel. Ja. en je ziet ook een echte voetbalman. VV Boekel. Boekel. Dat zie je terrein, hè. Ja, hij net Ja. om den hoek eigenlijk. Ja, dat had een hele tijd in de graas gehangen. Hallo. Och, je gaat ook nog Ik ga naar wie mam. even naar mam toe. Even naar mam, Van ja. hem op. Ja. Die ligt net die vuur aan. Is mama lang weg bij jou? Ja. Ja? Wie naar 6 jaar. Binnen 6 jaar? Ja. Oké. En hoe dik kom je hier? Niet elke dag gelukkig. Nee, maar iedere week? Ja, zo gaat. Ja? Ja. Hey, die goeie man, die is van 1937 Ja. en de held in zijn eentje helpt hij de ganse... Ja. Ook je kent elkaar goed? Ja, ik ken hem al gewoon. Ja? Ja, dat kan ik. Ik heb me al van De baby al vader aan. van hem, daar hebben we af en toe met geholpen. Hey, Ja. Mijn Ja. pap, ja. oké. En pap is er nog wel? Ja, gelukkig Ja? wel. Ja, je pap heeft die 2 vrouwen liggen. Achterdoor ligt ook zijn eerste vrouw. En wie al dus ook een pap? 78. 78. Oh, dat is nog een jonkie, hè? Oh, 5 jaar jonger als ook. En dus heeft hij 2 vrouwen liggen. Ja. Maar je ziet de dochter van... Van die man wat nu eigenlijk door is. Van meneer Meuter. Ja, maar is dat de eerste vrouw of de tweede vrouw van nog een pap? Tweede. De tweede? Ja. in ieder geval. Oké, de tweede vrouw. En de eerste vrouw, dat was dus ook een Boekelse? Ja. Dat was ook een Boekelse vrouw. De eerste vrouw van de Sjaak, zeg ik altijd. Die hebben ze doodgereden. Och. Ja, een ongeluk. Liepen ze samen onder de arm. En toen zijn ze aangereden, Ja, de eerste vrouw met papa is toen aangereden. terwijl ze samen onder de...
Toen had ze geloof ik schelenbakfrituur gescheurd. En ik geloof dat ze daar plek of op ziek moest gescheurd, dus dat weet ik niet. Heftig. En die had je onder een kindje samen, die had toen daar bij de boom gelegen. Maar ik weet niet of dat kindje voor toen eerder gestorven was. Ja, daar werden er niet veel meer begraven nog. Dus, Niet? nee, zeg eens 2, 3 per jaar. En ik weet nog, in het eerste jaar, toen waren er 20 hier op de Boekhoor. En dat was heel veel. Ja. Mensen werden tegenwoordig meer gecremeerd, denk ik. Merk ik, ja. Ik wil dat niet. Nee? Nee, laat me gewoon lekker daar fijn liggen. Ben je mam? Misschien even mam. Dat weet Ja, ik niet. Misschien, maar Ja. dat is nog niet zeker. Ja, ligt er als dat plekje vrij blijft, dan ga je dan even mam liggen. Maar dan kent ze dat niet alvast Nee, kind zit vast. reserveren? Nee, giet dat niet. Nee. Maar het is nog vrij. Ja, het is toch steeds vrij, ja. Ja, maar ja, je ziet nog Ik ben nog jong, ja. Er zijn zoveel plaatsen voor fris en fruitig nog. Ja, ik wil 47, dus ik ben nog jong. Hey, en wat moet ik nou vragen? Oh ja, hoe is het maar? Je zegt van 2, 3 per jaar maximaal, maar hoe is het dan nou met de coronatijd en zo? Is het rustig in Boekhoorn? Ja, Ja? hier heb ik nog geen gehoord. Hier op de Boekhoor. Ja, alleen maar dat meisje wat dan daar ligt, dus dan pas begraven. Een meetje? Wat hier voor aan ligt. Door corona? Nee. Ja, dat zeggen ze wel. Dat is door corona is dat dan gestorven. Dus dat wordt dan gezegd. Dat wordt gezegd. Ja, Maar ja. Maar dat is niet. dat is niet. Nee. Want dat werd geen. Ja. Oh. Ja. Dat was een kennis van nog. Ik kostte dat hij ook mee op school gezeten, dat meisje. Oké. Ja. Ja, zo giet dat. Hoeveel mensen wonen er in Boekhoorn? Nee? Hoeveel mensen wonen er hier in het dorp? 900. 900. Ja, dan is de kans groot dat ze elkaar kennen, hè? Ja, maar nu kent ze het niet meer zo wie vroeger. Vroeger toen wist ik overal wem was en wem daar woonde. Nu kunnen we allemaal import zeggen. En die leert ze niet meer kennen. Nee. Ja, dat is jammer, maar ja. En doet je nog iets bij de voetbalclub? Nee, Niks meer. niks meer. Oh, dus dat mag je houden. Ja, Dat maar is- dat is al 10 jaar oud dus. Zit er nog goed wie nee. voor bewezen diensten. Ja, En dan mag ze dat houden. ja. Hey, ik vind dat toch interessant, wat je net zei, hè? Over, ik wil begraven worden en niet gecremeerd. En waarom niet? Ja, waarom niet? Als ze zeg maar begraven of gecremeerd wordt, dan komt ze omhoog. En dat vind ik akelig. Dan komt ze omhoog. Ja. Als ze verbrand begint te zweren, Ja. dan kan mijn lichaam omhoog. En dan ploft hij ineen. En dat wil ik niet. Dat heb ik nog nooit Ja, gehoord. dan ploft ze ineen. Een kennis van ons dat uit had. En hij zei, hij toen dus een keer gezegd van als ze begraven gecremeerd wordt, dan ploft ze ineen. Dan ploft ze in één, Ja. maar dan merk je toch niks Nee, van. nee, maar dat wil ik sowieso. Ik wil daar lekker fijn gegraven liggen. Oké. Dan lekker die welkens wie mee, dat is ook fijn. De wormkes. Ja, Nou, ziet je een natuurmens? ja. Ja? Want eigenlijk is dat dan wel een soort van cirkel die dan rond is. Hè? Ja. Dus uiteindelijk wordt ook lichaam dan teruggegeven aan de natuur. Ja, dat wel, ja. En neven mam liggen is meer een gevulskwestie Ja. dan. Stel ik veel gehoord gecremeerd, ja, denk ik dan niet van even man. Dat is ook waar. Ja, misschien de urlijk is misschien wel erin liggen, maar ja, dat heb ik niks aan. Nee. Dus dan leg ik dan even door. Is dat vastgelegd? Heb je dat vast laten leggen? Nee, maar dat ga ik misschien wel doen. Ja, is misschien wel Ja, slim. ja. Hoe is? Het is bij deze vastgelegd. Ja, natuurlijk, toch gewoon, misschien op de televisie. Ja. Hoef je eigenlijk alleen maar een briefje ergens neer te leggen, zo van waar ze op internet deze uitzending terug kunnen vinden. Mijn laatste wens, neven man begraven weer. En mocht het plekje nou niet meer beschikbaar zijn, straks, Dan doen we nog een ander plekje. maar wel hey. Ja, wel, hé. Ja, maar er zijn zoveel plaatsen voor één nou, hè. Ja?
Ja, na 20 jaar dan mogen ze opruimen. We hebben heel veel opgeruimd. Maar ik neem aan dat er zit geen een bij betrokken, of al? Dat doet immers anders? Ja, dat is immers al. Ik heb wel in het begin dat gedaan. Met de graaf, maar dat zijn zwaar dingen. De grafstieren en zo? Ja. Ja. Is dat niet akelig? Een grafruimen? In het begin, Nee? daar raak ik ze gewend aan. Oké. Die komen toch niet meer terug. Oh, dus je zou dat ook wel durven? Ja? Ik zal het graf nu mama op laten ruimen. Dat durf ik ook. Laten ruimen? Ja, op laten ruimen, zeg maar. Dat zal ik ook durven. Dat zou je wel durven? Ja. Omdat het eigen is? Ja, ja, over anderen, dat zal ik ook wel durven. Ja? Nou ja, waarom niet? Maar ik denk dat er genoeg zijn die het niet zouden durven. Nee. Maar ik zal niet een leek willen verzorgen in het gezicht. Dat zal ik niet durven. Dat- Nou, dat wel. Dat zou te tastbaar Ja, zien. ja. Als je het nou niet meer zou kennen, hè, dit werk, wie zou je het dan moeten doen? Dat weet ik niet. Ik stoor erop dat ik 90 jaar werd, dus dan hebben we nog even tijd. Jo, in dezelfde gezondheid. Niks voor oog? Nee. Dat is niet voor mij. Dat is het voor de gemeente strakjes. Oh, zo. Dat moet straks wel aan de Nu gemeente was er doen. een graafmaker, dat is zo'n firma in Zwamen, die hebben een rechtlinie. Die hebben in een half uur of 2 uur hebben die het graaf klaar. Vroeger dan moesten ze alles met de schub. En dan was dat allemaal 1,40 diep. Zo diep gaan ze niet meer. Hè? Gaan ze zo diep nog? Ja. Ja, dat zijn normaal met dubbel graven. Die werden in 1,80 begraven.